Onze energiefactuur blijft maar stijgen. En dus trok testaankopen naar de vier energieministers van ons land. Want op die elektriciteits- en gasfactuur staan heel wat taksen en accijnzen. Die zien we daar liever niet op staan, en wij niet alleen. Onze petitie voor een transparante en betaalbare factuur, zonder alle extra belastingen, werd ondertekend door bijna 53.000 mensen. In hun naam zijn we gaan aankloppen bij de drie gewestelijke en de federale minister van Energie. Bienvenue. Merci, monsieur le ministre. Alsjeblieft, mevrouw de minister. Namens 52.703 mensen uiten wij graag onze bekommernis voor een betaalbare elektriciteitsfactuur. On tenait à vous remettre en main propre la pétition pour nettoyer la facture, en particulier d'électricité, que nous considérons aujourd'hui être une feuille d'impôt et qui fait qu'on est parmi les plus chers d'Europe. Om ons natuurlijk meer te beschermen tegen prijsschokken, vragen we opnieuw dat de energieministers de koppen bij elkaar zouden steken om te kijken welke taksen en heffingen nog uit de facturen zouden kunnen gehaald worden. Donc on espère que vous allez pouvoir analyser attentivement nos revendications. Avec plaisir. Merci beaucoup. S'il vous plaît. On va examiner tout ça avec la plus grande attention. Dank u wel, Simon. Het is helemaal juist. De energiefactuur mag geen taksbrief zijn natuurlijk. Eigenlijk zijn we al begonnen aan de factuur voordat de prijzen stegen en voordat de petitie gelanceerd is geweest. Dus dat was eigenlijk een koterij van een vijftal verschillende zaken die we hebben samengebracht in één accijns. Door de ministers te wijzen op welke taksen allemaal overbodig zijn, willen wij jou als consument beschermen tegen grote prijswisselingen. Nog vragen over hoe je kan besparen op energie? Check onze website of ons YouTube-kanaal voor tips.